Wint Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Kening voetbal is weer uit zijn wintersliep. En dus moeten Sportclub Heerenveen en SC Cambuur weer aan de bak. Aan tafel de haattrainers van de beide Friese clubs. Foppe de Haan en Henk de Jong. En sportverslagjouwer van het Fries Dagblad Gerard Bos. Goejoen, dit is Bien Sport. En wij zien met onze redactie deze winterstop gewoon aan ons bureau in Ljouwert. Maar wat dienen de Friese profclubs eigenlijk? Olá, Cambuur. Bem-vindos ao Ria Park Hotel em Spa. Ja, dat is toch eigenlijk wel vooral wat hingenbleun is hè, van het trainingskamp van Sportclub Heerenveen, de Hakka. De Hakka, ja. Ja, dat doe je hem nou alle trainings? Nou nee, kan ik net zeggen. Nee, maar het was wel heel leuk. Ja? Ja. Wat is eigenlijk, word je er beter van een trainingskamp? Ja, van een trainingskamp wil je beter. Want je bent bij elkaar, je bent een week bij elkaar, dus je ziet elkaar wat vaker. Je hebt volle meer tijd om dingen te regelen en met elkaar te praten. En je jongens zet je weer, dan praat je dus over wat er gebeurd is, de oude van de periode dat ik er weer. Daar heb ik naar jongen, daar hebben we met elkaar gepraat, wat weer goed, wat weer minder goed, wat maar we oors doen. Daar heb je echt de tijd voor. En die tijd heb je oors in volle mindere mate. Dus ik vind het trainingskamp altijd wel heel mooi. Hè? Ja, want Jim zit in Portugal, Henk. Je mag de Kartenwest. Ik heb vooral van de boetekant krijg ik een beetje het idee, het is vooral teambuilding wat je daar doet. Is dat exact? Nee, maar dat is wel een onderdeel. Maar het is wat ik zeg gewoon Foppe even, hè? Maar dit wat Foppe zei. Je doet zoveel meer. Hè? Net alleen nog trainen, want je bent bezig om je spul beter te maken. Maar daar komt zoveel meer bij in beelden van de training. Hij is mooi rustig de tijd voor, gesprekjes. Oors maar het altijd snel. Hij is nou mooi de tijd voor. En teambeelden, dat is ook activiteiten eventjes. Hè? En ondertussen door je jongens ook leuke dingen bij elkaar. En zijn laatste jongen meisjes van mij al even voort. En dat is ook helemaal geen probleem. Maar het gaat meer om de kwaliteit te verbeteren, om het voetbal te verbeteren. Hè. We zijn even mee bezig en daarvan bewust maken. Ja. En dan is het mooi de rust even. En dat is lekker. Ja, en bij zijn trainingskamp is ook altijd het moment om dan van de trainer, als het contract rint of dat het nog eventueel rint, om dan met de directie, de clubleiding te praten over eventuele verlenging van het contract. Ja, nou, dat mag wel bevragen. Ik weet niet. Daar heb ik geen les van. Nee, hij had er geen les van? Nee. Okay. Maar je mag wel even op tafel zitten. Ja, natuurlijk. En hartstikke goed gesprek gewoon. Ja? En dus dat is positief van beide kanten. Alleen nog, ja, dat is nog net het moment. En dat stellen we even uit, eind maart of zo. En dat is voor mij nog net een probleem, is nog later. We weten dat we goed met elkaar kennen. Maar het hing het dus, wat ik begrepen heb, het hing het van die eerste wedstrijd na de winterstop. Van Vitesse, ADO uit, AZ, Heerenveen. Nee, daar hing het net van nou. Het is hoe het gevoel het kwam aan. En nou, er zijn nog meer dingetjes. Hoe komt men naar je stadion? Dan moet ik mogelijkheden wijzen in de toekomst om te presteren met Cambuur. Want als dat er helemaal niet is, ja, dan wordt het heel moeilijk. Nou zul ik net voortrainen, want ik ben stapelgek met de club. Maar je moet eerst eens 2 maanden verder wijzen. En dan weten we een hulpproto meer. Ja, maar het hangt net van een wedstrijd af, want zo zit het net bij Cambuur. Dat beeld dat zult dan nou ik wel ongeveer duidelijk wijs. Dat die 2 maanden maakt je toch net zoveel verschil over wat er mogelijk is van komend seizoen. Nee, maar heb ik aan jou, dat het in principe hartstikke positief is. Dus, maar ik vind nog net het moment, we zo'n 8 maanden net won. Eerst maar even rustig zien hoe de komende maanden gaat. Nogmaals, het is heel positief. Ik kom net naar een club. Daar worden we vol contract tekend ergens dus is totaal net aan de orde. Net aan de orde? Nee, en dat spelen we hier op een kaart door, er is zomaar niks aan de hand. Dan even Foppe, de ambities van Heerenveen, tweede seizoenshelden. Wat wilde je hem graag? We willen naar de andere kant, voor rechts en links. Dat is het, dat had de jongens ik uitsprutsen. Nou ja, en daar werk ik gewoon. Maar goed, dat is deze man is misschien wel heel hetzelfde als bij Henk. Is hartstikke belangrijk. Maar alleen nog het linker rietje of echt nog een beetje stiekem misschien wel denken aan een ronde play-offs Europees voetbal? Maar heel reëel wezen.
We hebben best een aardig ploegje, het is verrekte jong en daarmee is het dus ook heel wispelturig. En dan is het maar goed geëerd. Dus als je de eerste wedstrijd goed terugkomt, dan zou je dat kennen. Maar hing ik weer van orde nou. Nee, ik vind dat we heel reëel zijn, maar gewoon zorg dat we stabieler voetballen en als we dat doen, dan hebben we punten waar die we gaan moeten en we moeten spelers ontwikkelen. En als we dat doen, dan zullen we uitkomen. Maar ik hing je mij net vast op wat van plakken of hoe dan ik. Had ik trouwens nog nooit in. Maar gewoon beter voetballen. Ja, er is nog wel in elk geval een nieuwe speler bijkomen. Arber Zinelli, daar heeft elke niet een hele hege verwachtings van. Ja. Zullen we even zien naar wat voor type voetballer dat is? Daar hebben we een filmpje van. Arber Zinelli, how do I pronounce your name? Arber Zinelli. Arber. I'm a winger, attacking winger, and love to make points and goals for the team and help the team. So that's me. De ploeg van Foppe de Haan spelen juster van het eerste mei de naaie onweest Arber Zinelli. Die het je jipstuurd wordt, goede toeshow gehad en Henk Veerman vindt 1-0 van Heerenveen. A lot of people call you in Sweden the Messi of Sweden. Yeah. How is it for a player like you to have such a nickname? Actually, it's positive. It makes me motivated and do it even better. Why did they give you that name? It's not only you're a good player, but maybe you look a little bit like him? Yeah, I maybe play like him a little bit, and I scored a goal against Norrköping last season, so it was after that they start calling me that, and I'm glad for that. Something to be admired, I have to say. Well, there's three of them riding. Still going, look at this, Kevin. It's a brilliant run from Messi. Did he go all the way? Ja, Arber Zinelli, knappe goal trouwens, die laatste. Ja, mooi goal. Maar Messi is misschien wat oedreun, maar zoest een vergelijkje kunnen. Wat oedreun? Behoorlijk oedreun. Behoorlijk oedreun. Ja. Maar zoest er misschien wel vergelijkje kunnen met Sam Larsson. Is het zo'n type voetballer? Ja, maar Sam is wel oors. Sam had volle meer momenten en deze die had gewoon een soort hij werkt volle hudder. Dus hij is voortdurend aan de gang. Hè? Dus, en Sam is volle meer dat die kiest volle meer zijn momenten. Maar hij wil ik heel graag de ballen. Hij kan goed passeren, kan goed combineren. En hij is heel realistisch, vind ik. Dus ik kan heel goed met hem praten van hoe gaat het en wat gaat goed en waar moet dan werkje. Hij had echt een plan. Hij had echt een plan voor hemzelf, van wat er wil. Jo zei ze altijd, er zit er een goede kop op. Ja, er zit een goede kop op. Op Zinelli zit een goede kop. Ja, er zit een goede kop op. Maar meestal bij dit soort spelers, dan als ze dit soort beelden zien, natuurlijk meteen wild enthousiast. No? Maar wat mag je dan van zo'n jongen nou verwachten? Kan die er meteen extern dit soort dingen zelf of hebben we dan te enthousiast voor dadelijk? Maar zulke jongens, Nou ja, ik vond dat als je een Telstar, maar de Telstar, vond ik dat er zeker de eerste helft heel hard spelen. Toen wie er net, hij staat als grote boeten en de vlucht terug heen, hij weer goed aan de bal, weer betrokken bij de goals. Nou ja, maar dat heb ik, de Sanona zo op trainen, maar hij had het wel even, het is pittig voor hem. Dus je hoort ook hem net zeggen, ik bad hem dan, ik hield weer van plan om op te stellen, maar toen dacht ik van ja, oké, dus dit is hem ik. Want hier is in elke passeerde beweging die er te kwart op Joost, zeg maar zeggen. Dus ik kon hartstikke makkelijk verdedigen. Dus zei ik ze hem van, je passeerbeweging was, ja, trainer, helemaal gelijk, ik moet op 1,5 meter. Ja, oké, dus hij had het zelf ook in de gaten en dat vind ik wel heel aardig. Ja. Dus hij is net dom, hij is bij de tijd. Maar goed, we moeten net al te hege verwachtingen van hem hebben. Maar goed, het wordt er goed in. Het is dusdanig, wel, het talent is dusdanig dat jou wel zoiets hebt van, ik stel hem morgen wel gelijk op, we worden er absoluut beter van. Ben je wel eens jaloers dat je dat jaren? Want ja, dat is wel een best bedrag natuurlijk. 2 miljoen. Ja, is het voor een miljoen? Totaal net jaloers. Nee, ik gun Heerenveen de best op 2 wedstrijden na in het seizoen, dat is duidelijk. Maar sure, dat is een bedrag, daar hebben wij de hele selectie voor. En Range held laatst, ik speel voor 2 miljoen. Nou ja, daar hebben wij 22, 23 spelers voor. Toch ga je hem wel echt een boppenslag. Maar is het Lachman of Latschman? Wat moet ik eigenlijk zeggen? Latschman. Sure, die is net voor niks bij orenclubs mislukt. Hè? En in Engeland ik net, dus
Oh, mislukt, Zwolle. Is het dan net echt mislukt? Nou, bij Twente, hè, die woont stap hoger op en nou in Engeland speelt hij net. Dus we moeten goed er bovenop zitten. Hè. Maar dat is een jongen met potentie en die moet de komende weken kan alleen maar trok groeien. Hè, als de speling gaat. Maar als hij echt, namelijk, laten we eerlijk wezen, Henk, van als hij echt zo goed wie, dan wie die van Cambuur net helpen natuurlijk. Als hij echt zo goed wie, als hij echt die progressie maken hier, die hier, de potentie hier bij Zwolle. Nee, dat hier net bij u spelen, hier in Engeland spelen en bij Twente spelen. Maar wij proberen hem wel aan de gang te krijgen. En dit soort jongens maar weet ik van ha. Hetzelfde Tom Hierje van Grange, die kerst van een bedragje dan huren. Ja, dat is ook een jongen, die ken ik dan van vroeger, van Signalien, die bij de jeugd bij Grange. Nou, die ken ik middenveld, maar die ken ik backspeel, speelt liever op midden. Maar dan is op back ook een goede voetballer, want we willen al voetballen. Nou, en die probeert wel wat beter te maken. Misschien wat Grange er dan wat beter van, maar als wij er ook maar profijt van hebben. En samen hadden wij ook werkje. Dus wie zie ik hier, jongens waar een smetje op zitten. En de ene keer gaat het goed en de andere keer wordt het wat langer. De ene er in september, de andere in oktober en misschien er nog aan in januari. Ja. Maar wij binnen een club die wij jongens leren matten. Dat doen ze trouwens bij FAP altijd, dat gaat altijd zo geweest. Maar wij kennen net het hullen hier terug, omdat we dan net eindigen. Dus ik ben blij met Lachman die al 27 is en Tom Hierje die ik al hier 24, die al een protte wedstrijd spelen, zodat we wat meer routine krijgen. Het kan net een heel seizoen leren. Zullen we beginnen wat ze er zelf van zezen van Tom Hierje en Daryl Latsman? Zeker best. Nou, voor mij voelt het alsof ik weer lekker kan spelen. Of het dan een stap terug is of een stap vooruit, dat maakt in principe niet zoveel uit. Het gaat voor mij om dat ik gewoon een halfjaartje moet spelen. En dan zie ik wel hoe ver het mij gaat brengen. En ik hoop natuurlijk Cambuur te helpen om in de Eredivisie te blijven. Dat is mijn hoofddoel. Nou, mijn overweging was dat de kans hier groot was om te spelen. En natuurlijk is het een mooie club. Ik ben hier wel eens geweest met Groningen. En dan merk je gewoon, het leeft. Het is één gewoon. En de eerste week is ook goed bevallen. De spelers en de trainers, alles is één. En ja, het is een goede groep, is leuk. Weet je, één grote familie, zo eerlijk te zijn. Het voelt goed. Ik ben snel opgevangen in de groep ook. Dus dat voelt ook wel fijn. Ik ken heel veel jongens ook. Dus dat is ook wel weer lekker binnenkomen. Henk belde mij met een leuk verhaal. Natuurlijk hebben ze altijd als ze je willen hebben. En ik had er gelijk een goed gevoel bij. En ik denk dat ik hier veel speelminuten ga maken. En dat ik voor meerwaarde kan zijn voor Cambuur. Dus winst. Ja, we moeten morgen maar zien hoe de sfeer is in het stadion natuurlijk. Maar ik hoop als we winnen dat het een lekker feestje kunnen bouwen. Je staat nog niet in de basis, zo heeft de trainer ons net verteld. Maar dat is natuurlijk waar je streven. Oh, wist ik dan niet. Wist je dat nog niet? Nee, wist ik al wel. Had hij vannacht al verteld. Maar nee, dat is wel mijn streven. Ik heb nu 4 keer meegetraind. Ja. En gaat lekker. De verdediging staat zoals het staat nu. Dus mijn kans komt nog wel. Ja, Gerard, benamelijk dan Daryl Latsman, dat is toch wel knap. Dat kan je dat van elkaar krijgen net. Ja, want je moet zien naar de mogelijkheden die je hebt. Want iedereen, natuurlijk, ik ben heus betere spelers, maar ik ben zeker haalbaar. Hè? Haalbaar en betaalbaar, zet het zo mooi uit. En in deze categorie bij het Cambuur is maar inzet, spelers die ze herkennen. Denk ik dat ze het wel goed inhalen. En het lijkt me een voordeel, maar dat kan de trainers aan tafel beter beoordelen. Maar het lijkt mij een voordeel dat je transferperiode hebt tot 31 januari, dat je het dan zo snel mogelijk en het liefst nog dus een weekje zoals nou voor de competitiehervatting, dat je die jongens er dan op hebt. Want ze kan ik op 28 januari bij wijze van spreken komen en dan ben je al een paar wedstrijden onderwijs. Ja, zeker als ik net spelen ga, dan mag er nog een maand bij oprekenen. Ja, dan is de competitie als het ouder. Ja, is het geld nou trouwens op, Henk, bij hem? Nou, doe krijg je wat jongens bij, dan probeer ik wat jongens afscheid van te nemen. Dan probeer je weer een potje te creëren. De plekje is nou voort natuurlijk. Ja, nou, en dan kan ze Kai Herings vertrekt. Nou, dan hebben we nog 1 of 2 jongens. En dan krijg ik wel wat geld vrij. En dan kerst nog wat waan. Ja, dus want Arsenio Valpoort, die had ik nog bij Heerenveen voetballen. Speelt het nou bij RKC. Die wordt ook echt weer neemt bij Cambuur. Dat zit op een forum, maar daar ga ik nog nooit weer. Ja, nee. Van die jongen wel, maar dat die bij ons... die komt net? Nee, die komt net. Die komt er in elk geval net? Nee. Dan kunnen we nog wel eens een streep erin zetten. Een beste Fop kennen we, een hele beste jongen misschien, maar die komt net. Ja, en het belangrijkste is misschien wel, want dat wat je ook bekend, je hebt het bot op Betje, hij hem gewoon van tafel afvaren. Ja, maar dat ben Indianenverhaal. Klopt het net? Voor hier hij naar Rusland had waarschijnlijk bloedmooi. Maar vanuit de club weer, die ploeg zit onderaan in Turkije. Er komt gewoon een makelaar, net eens zijn eigen makelaar, want hij had net eens een makelaar. En die komt daar mij zoiets en die had het waarschijnlijk naar boete gebracht. Storm in een glas water. Ja, maar je weet hoe dat werkt, want dan zulke makelaars houden heel horen belang. Die moet dat bekend hebben, die moet het op prijsje wat opdruwen of juist naar beneden krijgen. Maar dat oren wekker worden en zeggen van, hey, ook Betje die moet wel. Ook Betje er nou nog size of zo'n in shit. Nou, dan maak ik er nou een klapje naar de woestijn. En dan had die miljoenen, die had ik al wel wat. Ja, hij speelt al hier een Maar hij maakt een heel groot seizoen op bij Cambuur. Als hij ergens 1 miljoen verdient en netto, dan gaat hij voort. Het zo simpel is. Dat is voetbal. Ik kan nou het net zeggen, maar dat doet er wel. Ja. Maar hij heeft wel een warm hart voor Cambuur en voor ons alle jaar.
En hij gaat net even samen voort. Hè. Ik kom voor hier en hij had er net niet in. En Larsson dan? Want Larsson, daar zou ik nog interesse voor hebben, van Atalanta Bergamo. Die heb een bot, maar die bloot gewoon. Ik denk het wel, maar ik weet het niet. Want hetzelfde verhaal bij Henk, je weet het nooit. Nee, je weet het nooit. Maar nee, dus ja, misschien wel. Wil je nog steeds de ervaren middenvelder erbij hebben? Is dat nog? Nou ja, als we echt sterker willen worden, dan zullen we laten we zeggen, een die op, maar dat zou wel heel aardig zijn. Want dan krijg je wat meer routine, best het hammast, want dan houdt de bal wat langer. Nou, dat kan. Maar goed, ja. Daar ben ik wel wat wispelturig in, of dubbelzinnig. Want ik vind echt want ik heb met Joey uiteindelijk straks wel scoren. Hè? Dus als Joost van Aken echt weer goed is, en dat zit er ik gewoon te komen, dan kan ik Joost daar doen en dan kan ik Joey net middenveld doen. En dan heb ik het misschien wel oplost. Dus daar moet je, ik vind dat je heel voorzichtig bent. Ja. Dus zeggen we, oké, hoe werkt het, hoe gaat het, hoe zit het met het contracten? Nou ja, en dan maar goed, dat heb ik wel een idee over. Ja, maar ik kan me Joert ook verzekeren, die middenvelder van Willem II, die komt ook zeker net bij Heerenveen. Nee. Dat is echt een broodje aap. Dat is echt een broodje aap, ja. Goed zo. Jongens, ik in 2016, hij is er weer. De quiz. Daar zijn we weer met Arjen Sportquiz. En de vraag wordt deze week gesteld door Pele van Anholt. Roy Jans is trainer geweest van Groningen en Heerenveen. Alleen hij heeft ook in het buitenland gewerkt. Alleen welke club is dat? Is het A, KV Mechelen? Is het B, Standard Luik? Of is het C, HSV Hamburg? Mail jouw antwoord van naar bient@omroepfriesland.nl en win 2 kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen tegen Willem II. Heren, we zoeken even naar Takom Wiecoin van Cambuur de thuiswedstrijd in Vitesse. De nummer 4 is dat. Je bent de eerste seizoensheld natuurlijk geweldig eindigen. Met 2 overwinnings tegen NEC en Excelsior. Maar je doet een van de sterke hoorders Erik Bakker. Erik Bakker op het laatste moment toch nog mooi gaan op trainingskamp. Hoe belangrijk is eigenlijk Erik Bakker voor de ploeg? Erik Bakker is een hele degelijke voetballer die echt goed voetbal kent. Die nog was wat probleem met mijzelf, wat naar beneden helden. Want hij hoort nou echt weer overgehoord boeten de basis? Ja, maar hij liep het daar doorheen te groeien. Een van de dingen die er had is dus achternijreis. Ik stiekem met hem uitpraat. Dus we zijn iedereen daar dat er net mee ging. Maar ik hier een afspraakje met hem dat proberen zo stiekem in Portugal te komen. Hij heeft problemen met hem, van lang van huiswezen. Ik zou een kaartje gekocht, bij Ryanair of zo. En daar stond een ieder voor de neus. En dat was geweldig. Hoe de jongens er op reageren, dat is voor respect. Hoe ging dat dan? Toen? Maar dan zit hij in één keer in de lobby van het hotel. Hij staat niet eens binnen en die jongens zeggen, maar Erik Bakker hier. Waar hij wel oors mee maken, hè? Dat jonkie deed ongelukkig weer. En dan weer er dus echt ongelukkig. Hè? Dan mag je net denken dat er een wat Jimmy zei, maar dan zit er een hele gebroken jongen. Maar hij toch natuurlijk echt van, ik mat wel mooi, want ooit ben ik als mijn baas plak kwijt. Er zit een gebroken jongen die daar echt dus les van had. En ook kan er al je makkelijk dingen moet zeggen, maar dat is echt overschrikkelijk. En dan dat hij zulke stappen maakt. En hij direct naar aanvoeren, misschien had ik wel een drukkertje jongen. Hè? Nou, en dan ben ik best trots op dat zijn jongen er is. Daar ga ik gewoon zwak voor, ja. Mooi. Maar hij is echt belangrijk voor de ploeg dus? Ja, hij zou hier gewoon aan tafel zitten kennen met huis, met mijn trainer en gewoon over voetbal praten. En dan zei hij dus hele zinnige dingen. We hebben dus gewoon illustreren. En dan zei hij, oké. Misschien wel een toekomstig trainer? Erik Bakker is een toekomstig trainer, ja wel. Ja, hè? Ja, Bakker had wel heel veel doel hoe het speelt. Ja. Dat is zo'n speler die van de juiste balans. Ja, maar probeer ik dat probeer ik naar hem te lezen. Hè. Dan nood er zo goed in die flow zit dat er mee helpt. Hè. En dat doet er voortreffelijk. Ja. Nog één ding, maar dat vind ik wel opmerkelijk eigenlijk bij de opstelling. Tenminste, dat is toch de opstelling vrij doen, of net? Of is het alweer... meestal wel vertellen. Ja, toch, want Narsing speelt het net op een bank. Ja, maar hij is Van de Streek als linksboeten. Ja, maar Narsing is een rechtsboeten. Ja. Hij het inzet, maar we kunnen alles verliezen, maar dan ben we de keihardst werkende ploeg van Nederland. En als het publiek op de bank zit, dan ben we tevreden. Nou, en daar moet Narsing ik in mij. En als ik naar de trainingsshow, hoe Rosheuvel dat doet, ja, die Fred, dat kun je zo op. En die denkt, nou dan komt Virgil aan, ik wil weer achteraan. Maar die moet ik mij. Virgil had even een waskogentje nou. Ja, maar dat is ook een fantastische kerel. Maar dat maakt mij. Hè? Ons komt te kwaad. Ja. Dus wie zit dat brengen maar. Nou, en Van der Streek, die kan wat vals spelen naar binnen. En Van der Streek, je shot ik naar meestal wie kan een goal maken? Nou, dat is Obetje. Als Jackie Byrne wordt dichter bij de goal komt en die wordt nou wat groter dan volwassenen, zeg maar zeggen, dan maak ik die goals. Nou, en dan voor de rest wordt het al vrij moeilijk. En Van der Streek, die had een neusje voor de goal. Dus dan liet hij wat vrijer spelen. En dan liet mijn komende man op de zijkant. Nou, en dan haast ik goals.
Nou, zo best wat aan het denken. Ja, je hebt dus in de nummer 4, dat is Vitesse. Je hebt in PEC Zwolle. Even jaren wat Ron Jans zei. Nou, ze hebben wel een aardig elftal, vind ik. Maar ja, wat Foppe de Haan zelf ook aangeeft. Het is, ze kunnen heel goed voetballen. Maar het is soms nog wat jong en wisselvallig. En ook, dat is misschien kunnen wij soms ook wel eens fysiek misschien een voordeel hebben ten opzichte van Heerenveen. Maar het ligt heel dicht bij elkaar, de kwaliteiten van de twee elftallen. Dus het wordt morgen een spannend potje. Ja, ze wilden eigenlijk wel, fysiek denkt hij dat ze de slag winnen kunnen. Dan maar er de bak. Want daar heb je hem goed op trainen natuurlijk. Nou, we staan er heel aardig op. Maar we hebben natuurlijk net een krachtpadsysteem. Dat zo simpel is het. Hè. Dus, ik ga ze al je testen litten en dan blijkt dat daar nog wel een hoop in te heljen valt. Dat mat ik. Hè. Maar dat heeft gewoon tijd nodig. Hè. Dus ze binnen al je terug wat meer trainen en wat oors trainen bij ze de meeste kilo's verlen. En dat mat er ik weer bij, maar dat mat er op een andere manier bij. Nou ja, dat heeft gewoon wat tijd nodig. Maar nou bijvoorbeeld, want Zanelli zal nou spelen. Ja. Dat is toch een heel oor type voetballer als Slagveer. Want die is natuurlijk vreselijk vlug, hè, Slagveer. Ja. Is dat ook een orenwijze van voetballing dan? Is het een orentactiek? Je kunt bij Slagveer misschien wat meer loeren op de counter. Ja, maar Zanelli is lieke snel als Slagveer. Echt weer? Ja, hij is lieke snel. Ik dacht altijd dat Slagveer de rapste wie van de hele Eredivisie. Nee, dat is er net. Maar goed, maar Slagveer is een totaal oor jongen. Maar Zanelli krijgt volle meer de bal in de voeten en dan combineren en dan een actie. En die had een geweldige actie, dus dat is, en dat had samen aan de andere kant ik. Dus dat is met jongens die naar voren gaan ongelooflijk gevaarlijk zijn. Dus als we rond te krijgen, ja, dan is het hartstikke gevaarlijk. Maar je zullen toch gewoon iets defensiever dan, iets meer inzakje. Waar ik mee bezig ben is dat we, want ik vind dat we lang net compact kunnen verdedigen. En dat compact kunnen verdedigen, nou, dan ga ik er veel bij gaan maken. Dat kan dus daar en dat kan daar. Maar het mag dicht bij me kwam blijven. Het is 4 rom, het is 4. Dus een Tjempera die aardig balt, die speelt er zat tussen terug. En dan hebben we achterin een probleem. Dus we moeten leren om volle compacter. En daar had ik dus ouder een periode enorm mij zo oer aan de gang geweest. Nou ja, en dan is het maar weg in steen. Je nou krijgt achter de middenlijn steen, of ga je daar steen. Maar dan moet iedereen dus ik meiscoen. Nou ja, dat moeten we echt leren. Als we het goed doen, dan hebben we volgens mij voorin, als we wat dichter bij de spits komen, hebben we echt kwaliteit. En dat moet dan uiteindelijk leiden naar het linker rietje. Ja. Hoe is je naar de tweede seizoenshelft, Gerard? Wat verwachten ze van de beide clubs? Nou ja, ik denk zo, Jan Veen, met het begin, die staan lekker 4 van plak 6 als van plak 16 uit mijn holle. Dus die staan precies in het midden. Dus ja, dat kan beide kanten op. Maar ik denk dat die meer reden hebben naar boven te zijn dan naar beneden. Alleen nog dan zal Jan Veen, ik weet niet wat de Haan daarvan vindt, maar die zal in uitwedstrijden wel wat meer punten halen, want dan ben je een van de onderste treien. Dus ik denk dat daar een hoop te winnen valt. Maar dat hoeft net iets negatiefs te zijn. Maar ik bedoel, dat je daar normaal sprutsen wat meer punten uithaalt uit uitwedstrijden dan. En je door wat je thuis door, nou, dan komt het automatisch omhoog. Ja. En Cambuur? En Cambuur, zo, maar een beetje mazzel als deze punten die ze nou heeft, als die keer 2 doet, dan kan je van uitgaan bijvoorbeeld. Per erbij, ja, dan komt het op een aantal, daar kan je bij wijze van spreken 14 of 15 mee worden, maar dan kan je ook 16 of 17 mee worden. Het hangt er op van als je van directe concurrenten winnen. Ik weet dat Henk daar wat oorzaak denkt, maar ik denk dat dat vooral de wedstrijden binnen die het winnen mag. Die mag winnen, maar dan mag nou in uw situatie bedoelde ik, vanmorgen daar, dan mag ik bonuspunten pakken. Ja, nee, akkoord. Maar dan kan je beter van Roda winnen dan van Vitesse bij wijze van spreken. Als die je verliezen zoest, dan maar van PSV. Als de concurrenten wint, dan wint 4 wedstrijden, dat is 15 punten, bij het 28 is te weinig. Dus je mag meer punten hebben. Dat is weer. Ja. En zo, wij zijn begrotingstechnisch precies waar we steermaten. Dus als wij nog heel goed gaan beginnen, ja, en de oren die er vlak boven zijn, door wat minder, dan hebben we een kans. Ja. En daar ben we mee bezig. Eerst de wedstrijd van dit weekend, de wedstrijd van Cambuur en Heerenveen, die ken je alweer, volg je bij u op de radio. Want morgen van jou was zo nog door Geert van Tuin verslag van de wedstrijd Cambuur Vitesse. En van kwartier voor 8 zit ik zelfs bij de wedstrijd PEC Zwolle Heerenveen om jou verslaan op de hicht te houden van die wedstrijd. Voor het eerst trouwens Heerenveen in een zwart uitshirt, had ik begrepen. Je bemoeit me net maar. Nou ja, echt. Je moet de zwarte shirtjes laten voor. Oh, ja, oké. Nog even over Vitesse, want die hebben zelfs een nieuwe trainer. Peter Bos, die gaat naar Israël. Maar Maccabi Tel Aviv, is dat nou een avontuur wat die ook wel wat taal liekt? Is dat een avontuur? Ik denk dat ik maar niet hier hoef te werken, dan is het klaar. Dan kan ik dan de snoek bezig. Maar daar gaat het om, denk ik.
Ja, om geld, puur ja, geld. Dat denk ik wel. En Maar het avontuur, ik bedoel, Foppe, jou hebben werken in Zuid-Afrika. Ik bedoel, dat is wel het avontuur, toch? Ja, maar ik hou wel van avontuur, natuurlijk. Daar heb ik wel een keer zin aan, om dat te doen. Maar je moet ik zonder die familie kennen. Ik kijk naar jou ben, ik ga liedjes en maar toch liep het me wel wat om dat te doen. Ja. Safir Fort ik wel, dus. Ja. Is dat wel iets wat je elke trainer onrieden kent? Ik had pas die aan het eind van mijn carrière, zeg ik maar zeggen. Het is wel heel mooi. Maar het probleem is, als het voortgeeft, die is naar Zuid-Afrika of die is naar Pieter Huistra bijvoorbeeld. Die is naar Indonesië gegaan, nu gaat hij naar Japan. Maar dan komt hij in Nederland absoluut niet meer onder de bak. Want dan komen al je naaien, die troodstromen. En dan kan je het hier haast vergeten. Jan de Jonge wil graag weer waarom, maar volgens mij wordt dat een probleem. Ja. Nou, en Gert Jan net, want Gert Jan Zwart had er niet beeld bloot. Dus dat is ik is beeldvulling, hè? maar dat is wat oors. Maar in het generaal is dat zo. Dus als je voortgaat, dan kom je moeilijk weer om. En dan begin je te zwerven. Ik al had je succes. Bijvoorbeeld een Huub Stevens, die zou ik nooit weer. Nee. Die had toen een keer naar PSV weer hellen. En toen is er volslagen mislukt. Ja. Dus dan ben je zelf ook oors misschien, ik weet het net precies. Nou ja, en wat ik die in Zuid-Afrika, dat we toetje op hoe heet het, naar een mooi diner, zeg maar zeggen. Ja. Dat vond ik echt fantastisch. Maar een totaal andere voetbalcultuur en een totaal andere voetballers. Nou ja, en op dat moment paste mij dat fantastisch. Maar als ik 50 was, wil ik het net dienen. Nee, om maar gewoon in beeld te bouwen. Ja, maar Nederland is voetbal wel wat minder worden. Maar als trainer ga je in Nederland wel. Je kan aan de bak, je kan werken, je kan met jeugdspelers. Je kan je eigen inbrengen is enorm groot. En dat is in het buitenland vaak volle minder. Want dan ben je afhankelijk van, wat zijn grote baas vaak wel of wat en ik. Dus je kwetsbaarheid neemt ik dat. Je krijgt misschien wat meer centen. Nou, ik wil een keer naar Dubai of zo. Nee, Qatar, hoofdopleidingen. Jou kon naar Qatar? Koussaki is ik. Ik doe het een week geweest. En toen dacht ik van, kan ze je voetballen? Nee, ze kan net voetballen. Nou, vind ik dat dan leuk? Nee, vind ik net leuk. Want dan begin ik bij 0 en dan mag ze alles leren. En hij krijgt er de tijd van, denk ik net. Want zo wil ik dadelijk Olympisch kampioen worden. Zei iets, hè. Denk van, nee, hier begin ik net doen. Maar ik denk dat sommigen eraan beginnen en denk je, ik hoop dat ze me snel ontslagen. Zij zitten sommigen in elkaar. Ja. Dus, en dan had een mooie job mee. Maar zij zitten wij bij net in elkaar. Wanneer wie het dan? Wanneer kon je dan naar Qatar? Nou, toen wie ik maar Jong Indonesië in Qatar. Toen ben ik trainer van Jong Oranje. En toen ging ik tussendoor een project bij Jong Indonesië. Zit toen in Drachten. En toen speelde er een toernooi in Qatar. En toen was ik bellen door een zaakwaarnemer uit Dubai. Zei, je wordt vanmiddag verwacht bij de Sheikh in die grote wolkenkrabber. Dus dit zit de opperbaas van de Olympische sporten. Binnen alle sporten van Qatar. En ik erheen. En toen kwam ik van tevoren al mijn man te praten. Hij liet me dus ik wachten, want ik doe het altijd. Hè. En ik zei, die man, wat doe je hem dan in december hier dat 50 graden is? Ja, zei meneer De Haan, daar zijn we hier helemaal niet. Dan zijn we allemaal aan de Middellandse Zee, hoor. Ik denk, dan moet je er voetballen. Nou ja, dat doen ze dus nou, ik ben het wies. Maar goed, dat is wat oors. En toen kwam ik met die man te praten. En toen zei hij, dat woeder en dat woeder en dat woeder. En die heeft mijn hele status hier, alles hier. Dus ik zei van, oké, ik doe het, kleerwest. Maar een blanco check, alle Abe? Nou, dat weer wat overdreven. Maar goed, maar ik kon wel aanmerkelijk meer vertellen. Maar ik heb er helemaal net het verkeerde gevoel bij. Ik denk, dat het is niks voor mij. Dat maakt niet aan, dat is niks. Nee, en toen was het ook nog een beetje... Want toen heeft wel eens een keer zo, misschien als assistent, ooit zei ik net bij Volbaat nee. Gert-Jan, die wil trouwens, hij mag weer een IBO bij Bochum. Oh, hartstikke mooi voor ja. Maar is toen dat wat wezen? Ja, natuurlijk heeft het nou niet zin bij Cambuur. Nee, in principe wil ik nog gewoon hoofdtrainer bloeien. Maar alleen soms krijg ik de kans bij een grote club, bij een grote trainer tussen haakjes. Nou ja, dat is wel iets om te overwegen. Maar het is wel wat Foppe zei. Je kan ook alles naar je eigen hand een beetje zetten. Hè? Wel in overleg natuurlijk. Maar de werk is gewoon, je staat wat zelf helemaal in de hand hast. Ja, en dat is ergens oors natuurlijk oors. En als je assistent bent, wordt het ook weer oors. Maar net zoals als assistent op een gegeven moment gevoel zei, ik ben beter dan de hoofdtrainer, maar dan gaat het fout. Dus dan moest echt iets hebben. Oké, nou lijkt het me leuk en nou heeft het een uitdaging en nou doe ik het. Maar dan viel het niet te groot, dan zeg maar, je bent nou haartrainer om dan weer waarom te gaan in de rol van assistent. Nee, maar dat pas ik zei, dat maakt me niks uit. Maar ik mag nou denk ik teruggroeien in wat ik nou doe. Hè? Maar daarom ben ik terug. We hebben 8 maanden net won, hier heb ik wel stapje kent. En dit is een geweldige leerwest waar je heel leven, zeker af het nog redden zoen. Nou, daar is een ondervinding gewoon, daar has je een heel leven profijt van en dan mag je eigenlijk terug. Maar het is wel heel zwier, de oude maan bij Cambuur, voor die. Nou, ik hou wel zwier, denk ik, maak in je privéleven, maar dit fret wel aan je, hè? Je zal lang net winnen. En
Nou, ik altijd probeer de club te verkepen, de goede supporterspost en dat is wederzijds, want die hebben me geweldig steun. Maar ik op de jongens, hè, door kerst dan wel vaker trainen de neiging, dus ik denk dat de spelers al reageren. Ja, dat vind ik net terecht. Hè. We gaan met z'n allen niet inzetten en daar gaan we voor. Dus er is eigenlijk heel weinig verkeerds gebeurd. Ja. Eigenlijk niks. Maar Gerard, dat komt natuurlijk heel vaak bij de trainingen bij Cambuur. Hoe zou het vernemen dat het Henk persoonlijk een heel soort dier, dat het gewoon heel iets zwidder waard? Ja, want we kennen al, ja, dat hield wel de Friese media meestal wel, denk ik. We kennen Henk al wat langer dan alleen nog de Cambuurperiode. Ik wil vanuit het amateurvoetbal en hij had natuurlijk wel een soort succes gehad en het is altijd een rasoptimist. En daar heb ik wel altijd reden voor, maar op zulke momenten is het dan wel eens lastig om natuurlijk de positieve puntjes eruit te halen en de koppen voor te houden, om het zo maar te zeggen. En dan koest je wel eens merken van dat het machteloos ziet, wil ik net nemen, want Safir weet denk ik net. Maar je kon wel zien dat het wat frustrerend is. Ik bedoel, dat zie je het zeker net mij natuurlijk. Hè. Zo, het is, als je naar al die blessures die ze steeds gaan. Hè, en als je dan Henk de Jong bent of Louis van Gaal of Foppe de Haan of wie dan ook. Als je elke week 5, 6 keer een nieuwe speler opstellen moet, omdat er draaien waarom binnen en draaien oren voortvallen. Ja, dan wordt het natuurlijk een gebed zonder einde, zeg ik maar zeggen. En dan wordt het vanzelf frustrerend van trainen. Als dan de resultaten uitbloeien, dan word je daar vrij moedeloos van. Maar trots zo'n periode, wil je daar een betere trainer van? Dat denk ik wel. En daar leert een hoop. Wat is het belangrijkste dat je leert hebt? Nou, vasthouden aan je plan. Vasthouden aan je plan is heel belangrijk, maar goed op de meeste passen om je heen. Maar wel altijd reëel zijn. Ik heb gewoon reële gesprekken met de mannen van de pers. Ik gewoon mijn gevoelens uit dat je soms net altijd gelukkig bent. Hè. Als je thuis bent, dan zei die aan ik, ja, wat is het jongen? Nou, dan praat hij even, nou even normaal dan. Maar dat zal de trainer ik, dat ze fap ik nog wel hard. Als je thuis komt, dat Gegen zei, nou toe jongen. Oh nee, dat is eerlijk. Dat ga je ook, als je verliezen, dan ben ik oors. Wij zijn gewoon een meisje. De oordeel is verwekken en denk wat wie er ik alweer. Ja, maar zo werkt het. Ja, zoals een hoester is, gaat het nog wel. Maar dit wat Jos zei, als je dan Jaans wekken wil, en dan mag het was altijd voorbeeld, Jan. En dat net voorbeeld in voetbal, maar wel voorbeeld in gedrag en voorbeeld in positivisme. En we zijn een trio in de rij, Jan. Dat is vermoeiend. Ja, het kost een hoop energie. En als het goed gaat, dan kost het geen energie. Want dan is iedereen plezierig en opgewekt. Ja. En dan kan je wel een keer verliezen, maar als het vaak verliest, als je 8 maanden net winnen, ja, dat is hartstikke heftig. Maar wat wel opvallend is, zeker met Henk de Jong, omdat het de eerste 2 seizoenen van Cambuur in de eerste divisie, of eredivisie, sorry. Dat wie al je Hosanna, het ging goed en ze vonden het al je prachtig. En dus de gunfactor van die als persoon, kijk, zoals de Haan die ik had in den landen, die wie grut en ook iets wat minder. En dat valt je wel op dat in de landelijke zeg maar, praatprogramma's, dat wie Henk de Jong niet. En zeker wat populairder om Henk de Jong eens even wat deel te zetten. Ik zulde net vaak nee, maar... Nee, maar het gaat dan weer hoe dat het opstappen maar hier is. Ja, dat is zo opportunistisch. Die praatprogramma's zijn natuurlijk altijd achter de realiteit. Ja, maar dat waren ze net toen het goed ging. En nu doen ze dat, dan ben je een gemakkelijk slachtoffer. Dat vind ik hoe de pers in Nederland. Hè? Nou, ja, ik had zelfs jongen dat meesten, toen we de eerste wedstrijd wonnen, dat meesten van bepaalde omroepen, maar eigenlijk gewoon stond te juichen. Ja, en dan had ik mij de gunvakken die wij beide hadden, denk ik, toen we gewoon normaal door. Maar ik had het niet meer media, ik had meer hoe collega's van Marwijk die dan in een mening hoe die het als het opstappen maar hier is. Dat jij oors en oors weet. Als dat soort dingen. Van de media maak ik net ook klein. Nee, ik ben die collega-trainers. Maar ik net zo. Nee, maar in de media is het dan ineens, ja, dan ben je makkelijker slachtoffer blijkbaar dat wat minder gaat. Maar die mensen zullen altijd achter het resultaat doen. Ja. Die kennen er bijna niet net over. Nee, maar daar doe ik me niks meer van aan. Nee, maar ik kan me even voorstellen dat je dat juist misschien dan wel aanloekt op het moment dat het minder gaat. Omdat je denkt van, nou, krijg ik dat ik nog dat gezeur. Van Marwijk weer toen en van mijn Mulder. Want ik krijg zo, dan ga ik door de ga ik al je sms'jes. Dan maak ik een nummer. En dan denk ik, oh, wat is een over zijn. Maar daar ga ik me net zo vol van aan. Want je volg je eigenlijk al die praatprogramma's beide net? Nou, dat moest ik net doen. En dan moest ik net op forum zitten en zo. Want dan, of op VI, dan had ik zo'n site. Ik ben net zo'n computer, maar de VI-site. En als Jos die dingen die eruit rondstellen, ik show er net naar. Want meesten kennen alles maar CNC en alles OEC. Maar ze ken je helemaal net. Nee, dan word je ongelukkig van een boppen dat je had te druk om met trainingsschema's al je te tekenen. Bijvoorbeeld, ja. Maar ik show er nooit naar. Nee. Ik vind het echt onzin.
Maar iedereen doet het omdat de scoren wil op een of andere manier. Ja. Dus het is zo simpel is. Maar is het dan net teleurstellend dat het dan een collega-trainer zoals Van Marwijk is die dan in zijn mening heeft hoe jouw emotionele moment, wat op zich heel mooi weer. Dat heb ik het helemaal niet mee. Nee, maar dat het dan een collega-trainer is. Maar die kreeg toen ik aardig voor de kerst. Ja, daarom, maar dat lijkt me dus wel teleurstellend. Maar dat is wat wij denk beide hebben. Dus dat we samen binnen krijgen ik wel weer steun. Dus in je cijferdoers. En die weer van de andere kant. Wij moeten eigenlijk zelf niks zeggen, want dan wordt het minder. Dus als wij mooi rustig bereiden, dan krijg je de steun ook weer waarom. Nou, het is dan mooi, die man emotioneel is toch geweldig. Ik had zelf ook wel eens. Ga ik wel eens niks zijn. Nou, wij zijn Friesen. Wij zijn misschien heel nuchter, maar van de andere kant van sport en orenmomenten kunnen wij gewoon ontzettend genieten. En dan komt dat. Waar had het net goed bij Ellen Verlangen, toch? Ik bedoel, dat die toch prachtig. Dat wie ik zelf. Ik had bij oren het gekke sportmoment. Ik over nou nou is dat prachtig. Wat maakt het dat nou uit? Maar meestal surrelt hij. Ja, hey, nog eventjes over Luc IJzinga. Wanneer komt er nou eindelijk het Green Licht voor? Wist je dat, Gerard? Nou, zodra de OR daar zich bereid voelt om dat Green Licht te aan, denk ik. Want ik weet wel dat er een tweede gesprek aan heeft. Nou, maar waarom wordt het zo lang? Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat ze er gauw uitwijzen kennen. Want het weer een goed gesprek, heb ik begrepen. Van degene die dat weten kennen. Ja, nou ja, Foppe, je hebt zelf al een keer een peteer hoorn met Luc IJzinga. En dat viel echt goed, toch? Ja, ik vind het prima man. Dus wat jouw onbelangrijk hoe het zo gauw als mogelijk... in alle belang, in het belang van de club. Er zijn een hele hoop dingen die gebeuren moeten. En daar hebben we een oren die dus dat oppakt of meestal onwijzen van doe maar staat, dat. Het rent nog wel heel aardig terug. Dus dat is het probleem. Maar we moeten vooruit. En daar hebben we dus gewoon een goed bestuur voor nodig. Nou, dat moet ze mij gang. En ik vind dat al veel te lang door het. Ja. Dat hier al lang moeten. Want er lezen natuurlijk een aantal prioriteiten aan die het invuld worden moeten. Onder andere een nieuwe haartrainer. Maar op commercie moet ik het nederig gebeuren. Dat is het drukste departement, ik maar zeggen. Die moet echt onder de bak. Nou ja, die heb ik gewoon een plan nodig. Ze hebben wel een plan hebben, maar daar moet echt van doe dit en doe dat en doe dat. En het stadion, de huur van het stadion, het oerhaar, er is een commissie voor en die is er wel, maar die moet ik weer met naar vuur in. Dat is hartstikke belangrijk. Ja. Maar dus eerst Luc IJzinga, eigenlijk zo gauw als mogelijk dan definitief. En dan pas van daaruit kun je weer verder bouwen met de nieuwe commerciële man. Want het wel neemt, Chris Woerts. Maar dat is samen klaar. Het zit hem bij Luc IJzinga. Dus die maat. Maar zo, het gaat al wel redelijk formeel. Hè? Dus er is een gesprek. IJzinga wel, maar wacht je dus op de ondernemingsrieën. Ja, er is een gesprek en dan komt een gesprek en dan komt er verslag van. En dan gaan ze naar de overkant van de diek om mij de juristen te lezen. Van het klopt al hier. En dan komt het weer waarom. Het is een eindeloos verhaal. Maar moet je ook daar dan ik maar bespreken dat je meestal onmoedig van shit nou eens even op, dan net zo moeilijk? Nee. Of zeg je van ik ben je nou wat voetballer, trainer? Ik ben een trainer en ik bemoei me er net mee. Nee. Want ik maak met iedereen goed werkje. Ja. Dat doe ik. Dus dat is geen enkel probleem. Ik had hartstikke naar mijn zin, maar ik vind wel, wat ik krijg zei, het wordt te lang. Ja. Dat komt ook omdat de ondernemers die heb ik begrepen, meer dan de helft wie op wintersport. Ja, trouwens, wat Foppe nou doet op zijn 22e, voetbaltrainer. Is dat ook wat voor jou nog, zo lang terug hier? Ja, natuurlijk. Dat zit in je. Maar ik krijg het ervan, 35 jaar in. Ja. Wie gewoon 35 jaar in, wie ik leerling bij Foppe. En die maken dus alle gek. Als leerling trainer? Ja, net gek in de Holland, maar gek van voetbal. Die man weer toen zat bezeten al van voetbal. En die weer zijn tijd 30 jaar vooruit in oefenvorm, et cetera. Nou, dat is een heel groep geweest trainen. Met Jan de Jonge, met William Vloed, Henk de Jong, Gert-Jan Verbeek. Je hier nog meer krijgt. Ja, Alex Pastoor. Ja, Alex Pastoor. Nou, en ik weet dat er best wel trots op is dat al die mannen nou een beetje dit doen. We zijn nou even sportieve vijand nu 2 weken. Maar voor de rest is dat helemaal niet zo. Daar is er trots op. En wij zijn erop besmet. En hier is de Henk Gemser, Tjaard Kloosterboer, Hans Westerhof. Henk Heijsing wie top. Henk Heijsing wie gewoon top van Nederland. Hè? Ja. Geweldige monnik, top van Nederland. Ja, hersteltrainers, fysiek en looptrainer. Die past precies bij gewoon. Ze winnen natuurlijk gewoon 30 of 20 jaar vooruit. Nou ja, daar ben wij erop besmet. En nu ben we trainer dan. Ja. Mooi, ik hoop het op 12 cent dat ik het nog ken. En zo. Jo, ik naai knibbel toch? Nee. Al naar je heup, hè? Nee, maar nou net al die geheimen op tafel. Sorry. Doen we dat weer. Heren, die gedank van je komst naar de studio Beam Sport. Een heel soort succes in Vitesse. En jou een heel soort succes in Pexvolle. En doe ik de volgende keer Gerard. Ontsafie dus Beam Sport op internet. Ik zou zeggen graag de volgende keer. Dag. Our Planet.
may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in the wilderness of Africa lives the King of Congo. His Royal Highness will now predict the match of the upcoming weekend. Cambuur Vitesse. Cambuur kan niet winnen van Nijmegen. Sorry, Your Majesty. Oh! They are from Arnhem. Nee, shit. Ja. Cambuur kan winnen. 3-1. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.